Ik ben hier. Ik ben hier. Ze deltayam. Ik ben daar. Ik ben daar. Ze haltayam. Ik ben thuis. Ik ben thuis. Ze bekoortjam. Ik ben buiten. Ik ben buiten. Ze beruniam. Ik ben alleen. Ik ben alleen. Ze yawaziam. Ik ben met vrienden. Ik ben met vrienden. Ze de malgaro sarayam. Ik ben in het stad. Ik ben in het stad. Ze begaarkiem. Ik ben in het dorp. Ik ben in het dorp. Ze bekilikiem. Ik ben op straat. Ik ben op straat. Ze bekutsakiem. Ik ben in de winkel. Ik ben in de winkel. Ze bedukaankiem. Ik ben bezig. Ik ben bezig. Ze masrufayam. Ik ben vrij. Ik ben vrij. Ze farigayam. Ik ben onderweg. Ik ben onderweg. Ze palarkiam. Waar ben jij? Laat mij ook weten, alstublieft. Wassalam.